Kijk, mooi kies, heel erg. Come on, die bal! That's it then, guys! Bayo! Kom vanaf! Stap erin! Uit mijn way! Flash! Ja! Tackle! Buiten, Howie! Oh, okay. Take command, now go. Kom met hem, boys.
Just wait for the PC realize. We clean. En ik heb hier een podcast. Ja? Ik heb hier een podcast.
Jy is Christo op. Catch it! Allee, die pak voor spelen. Go. Wat nou doe je toch? Storen. Hoe is dat een nieuw plan, Annelie? Jullie flash! Lijnen! Kom aan, Lennon, hupkan! Hardkoppelen! Clean! Set to release! Kom op, man! Peanut tacklers, boys! Peanut tacklers! We spelen Heinrich. Oh ja, gaan hij nou spelen? Hij speelt. Hij speelt in ons, nee. Zo moeten we gaan stiekem gebracht. Dan is het wat vrije. Maar dan moet je dat zo doen.